Tot hier en niet verder. Eén. Twee. Drie. Het zijn er zeven. Zeven sloten en ik heb ze niet tegelijk. Dat is vier. Dat is vijf. Je mag maar kort. Je mag niet lang, majesteit. Dat is zes. Nog één knars en een klik. Ogenblik. Prins, ben je wakker? Je bent wakker. Er is bezoek. Bezoek voor je. Bezoek, prins. Hier, je moeder, prins. Jawel, je moeder. Dit is de nog lang niet afgelopen serie. Kunt u me de weg naar Hamelen vertellen, meneer? Met in de hoofdrollen Rob de Nijs als Bertram Bierenbroodspot, Loekie Knol als Lidwientje Walch, Ab Hofstee als Hildebrand Brom, Martin Brozius als Arnoud Koffij en het kinderkoor Henk van der Velde als de kinderen van Hamelen. Ja, correct. Correct, ik ben bezorgd, ja. Correct, ik ben bang. En dan kom ik vooruit. Ja, en ik heb een reden toe. Per slotverrekening ben ik uw eerste ambtenaar van Rijksveiligheid en ik word ervoor betaald om bang te zijn. Jawel, blijf toch zitten, lieve deur. Nee, denk wat, dit is van staatsbelang. Het gaat om de Rijksveiligheid en waar koningin Rins is, heerst geen Rijksveiligheid bij. Bam, nee. Onzin. Ik waarschuw, majesteit. Ik heb een lage dunk. Ik heb een lage dunk van koningin Rinsen. Malle babbel. Geen malle babbel. Lieve deur, wij hebben ook geen hoge kroon op van vrouw Rinsen van Gras. Geen hoge kroon van haar als koningin en geen hoge kroon van haar als vrouw. Want ze is een slechte vrouw, zoals ook haar zoon slecht is, prins Guurt. Maar, lieve deur, wij mogen nooit vergeten dat ze ook een moeder is. Correct. Correct, ja. Een moeder. En wat voor een moeder? Andere woorden liggen op mijn tong en willen over mijn lippen wippen. Een moeder blijft een moeder. En haar zoon alleen al is een heel hoofdbreker voor ons. Dagelijks, binnen deze muur, bij Bam. En hadden we nou alleen maar te maken met koningin Rinsen, dan sprak ik al van een regelrecht gevaar. Maar kaas op je boterham, moeder en zoon tezamen hier. Samen in dit paleis. Majesteit, bij Bam, wij bevinden ons op een kruidvat. Achteral, zij bezoekt haar zoon. Zij is slecht, maar ze is ook zijn moeder. Vergeet dat niet, ze houdt van hem. Ja, correct, ja. Een slechte vrouw bezoekt haar slechte zoon. Ja, begrijp het toch, majesteit. Een slechte vrouw en een slechte zoon, dat zijn er dus twee. En twee is toch erger dan één? Achteropje, we praten er niet langer over. Wij laten Rinsen haar zoon zien en spreken. Wij bieden haar maal aan en een bed voor de nacht. En wij borduren verder aan de baronbloemen voor Mens Brom. Ja. Mens Brom wacht op zijn broek. Ja, correct, ja. Dat zijn de witte leliën op een groen veld. Ja, ik wil u wel geluk wensen met deze edelmoedige daad, majesteit. Mens Brom heeft zich werkelijk kloek gedragen, kloek gedragen. In zijn worstelstrijd met moerasmonster Tromp in de plom van Jor heeft men hem leren kennen als een dapper persoon. Ja, correct. Hij heeft dit kleine baronnendom wel degelijk verdiend in de eerste prijs, in de poedelpoel, ja. Is koningin Rinsen op dit moment bij prins Guurt? Ah, ja, correct.
Gij tokt nu ook over hem. Inderdaad, zij spreekt op dit moment met hem. Hoe is het, zoon? Gaat het goed? En een weinig glad? Het gaat niet goed, moeder. En weinig glad. Hoezo? Gaat het vluchten stroef? Baat het niet, al wat ik je heb geleerd? Je was vroeger zo schrander en zo slecht. Ik heb nooit een slechter kind gehad. Het wil niet meer. Wil het niet meer? En je kunsten dan? Vroeger was je zo bedreven in de kunst van ander zijn. Je was zo vaak een ander. Als je mijn brouwdranken had gestolen, dan kon ik je nooit vinden. Je speelde mijn kat of je was een dwerg of een voorbijgaande faun. Ik maak me dagelijks anders hier. Ja, ik ben de wacht geweest. Ik rolde met zijn ogen. Ik ken alle buigingen van zijn stem. Ik weet hoe het speeksel tegen zijn tanden spat. Ik ben een uur lang zijn kleine jongen geweest. Vlasblond haar en bange blauwe ogen. Ik lag hier op de grond. En ik riep dat ik naar zijn moeder wilde. Dat hij me dragen moest. Met een hele hoge stem riep ik. Een donker bijt me. En ik riep dat Huurt van Gras me gevangen had. Toen ik vers stro bracht. Heel goed. Ik huilde. Ik had alle twee mijn knieën aan geschaafd. Twee druppels water verschilden meer. Ze lachten en niemand kwam. Ik ben de moeder van de lakenlakkei geweest. Ze is oud, bijziend. Ik had haar rimpels, haar scheve voet. Mijn handen beefden en mijn mond mummelde zijn naam. De bed. En ik riep dat Guurt van Gras mij gevangen had toen ik lakens bracht en vers linnengoed. Help je moeder, de bed. Help je moeder. Ja, ik lag lang uit zo met losse haren. En ik noemde hem met de naam die hij kreeg toen hij in zijn moeders armen lag. En? Ze kwamen binnen en dronken mijn wijn op. Ja, ik kreeg geen lakens, geen nagerecht. Hier. Nieuwe sloten in mijn cel. Moed, mijn zoon. Ik ben hier. Er komt een andere tijd. Ik breng hoop. Hoop? Wat voor hoop? Breng je soldaten? Oh, stuur je draken. Nee, niet doen. Niet doen, ik verbrand mee. Luchtbuffels. Ja, zend je luchtbuffels hier naartoe? List, zoon. List. List duurt het langst. Hier helpt geen list. Niet meer. Ik heb een list. Wat voor? Kan ik hem? Een nieuwe list. Zeg het nou, wat moet ik doen? Niets. Rinse zorgt voor jou, je moeder. Nu? Spoedig. En ik heb bessen voor u meegebracht, mijn zoon. Van de gladde kant van de grasheuvel. En koek van het uilendal, want uw wangen worden dof. En hier is geld. Misschien haalt een bewaker iets voor je, als je dat nodig hebt. Je bessen zijn al begraven onder een kromme olm, Rinse. Ze waren niet goed. Ze gaven iemand de buitengewone kracht. En je koek? Je koek zat vol met ijzerworm. En dat is niet zo goed voor de tralies en het hekwerk. En je geld... Je geld stinkt ons te veel. Dat spijt me dan, mijn zoon. Ik zie... Je hebt het goed. Gegroet. En moed. Moeder! Ben je toch verschrikkelijk? Ja, sta even stil, Hildebrand, alsjeblieft. Wat ben je toch verschrikkelijk dik, zeg? Je bent misschien nog wat pafferiger geworden in het moerasmonstertromp. Ja. Ziezo, draai eens even.
Het is anders mijn redding geweest in de poedelpoel, hoor. Mijn figuur. Ja, een modderfiguur. Ja. Oh, een beetje beleefde kan ook wel, hè, tegen een baron. Baron Bron, met de geblonde broek. Hé, dan moeten jullie niet om lachen. Dat is een ereteken. Kijk, als ambtenaar Ochtrop hoort dat jullie het alleen maar gek vinden dat Hildebrand lelies op zijn broek geborduurd krijgt, nou, dan is die vast weer verschrikkelijk boos en beledigd. Dat is traditie hier, hoor. Ja, dat is een ernstige zaak. Ja, en de koningin borduurt ze hoogst persoonlijk voor Hildebrand. Ja. Ja, toevallig heeft hier een baron een paar bloemetjes op zijn broek. Het is misschien een beetje een vreemd idee, maar je moet er misschien even aan wennen. Zo is het. Al heb je nou knoop op je borst, of streep op je mouw, hè, of ding op je schouder, of een chic lint om je knie. Ja. Of een strik op je schoen. Zo is het. Het gaat om de eer. En het geeft niet waar die zit. Nee. Ziezo, Hildebrand. Jij kunt weer even voort. Ja. Hè? Zeg nou, hopen dat je broek snel klaar is, hè? Ja. Arnold zei nou, je kunt misschien alleen genoegen nemen met de titel en de eer. Hè? Ja. En dan krijg je het borduurwerk, hoef je niet te doen. Maar ik zei, nee, majesteit, ik sta op die bloemenhulde. Ik sta op de bloemetjes. Sta? Nee, je zit erop. Aan je werk, kom op, zie op. Hè? Ja. Vandaag kan ik nog helpen, morgen ben ik bon. En dan heb ik daar toevallig mijn personeel voor. Oh ja? Ja. Oh. En dat ding zet ik ook weer af. Ja, ik doe het. Ik zag dat. Jullie toch niet allemaal. Ja. Het is allemaal jaloezie, ja, hè? Jij bent onderneem mijn personeel. Een ereteken is een ereteken, Hildebrand. Waar het ook zit, ja, hè? Het gaat alleen maar om de eer. De een die heeft een jas met 7 tressen. De ander heeft een sjerp om zijn buik. Een derde noemt zich pottig baronesse. Een vierde mag de straat nog op na zessen. Of heeft een koets voor dagelijks gebruik. Er zijn er met 10 strepen op hun mouw. Een lintje op de jas in rood, wit, blauw. Een wapenschild vlak boven elke deur. Maar het gaat niet om de stof, de plaats, de kleur. Nee, daar zit het hem niet in. Daar zit het hem niet in. Het zit hem niet in, zij op bot of leer. Zit het niet in. Hoeveel rijen knopen je van voren hebt. De ringen die je door je neus en oren hebt. Het hangt niet op, het zit hem in, het zit hem in, het zit hem in. Het zit hem in de eer, het zit hem in de eer. Het zit niet in een lintje, min of meer. Het gaat niet om de knecht die thuis te wachten zit. Het gaat om de gedachte die erachter zit. Alleen uit die gedachte taalt een heer. Het hangt niet op een stoet van 10 lakeien. Het hangt niet op een kniekous of een steek. Al heb je het bordje ridder altijd bij je. Al mag je met de koningin uitrijden. Al ben je op zijn zondags door de week. Ik noem dit alles uiterlijk vertoon. Het geeft niet hoe riant ik later woon. Er is de diepere waarheid die ik zoek. Die zit niet in de bloemen op een broek. Nee, nee, daar zit het er niet in. Oh, Hildebrand, dat is een mooie. Kijk of die past ook, hè. Nou, lelietjes. Het zit hem in de eer, het zit hem in de eer. Het gaat niet om een streepje, min of meer. Het gaat niet om de broek of dat die prachtig zit. Het gaat om de gedachte die erachter zit. Het gaat een heer alleen maar om de eer. Alleen de eer. Het is een zaak van sier en van traditie. Een kwestie van gebaar en goede smaak. Men stuurt zijn broek een dag lang ter revisie. Het rijk borduurt met goudrat een notitie. Als deze heer vocht voor een goede zaak. De koningin borduurt daar bovendien. Nog lelies bij, zo lieflijk om te zien. Ik wilde dat ik zo borduren kon. De drager noemt zich van die dag baron. Ba, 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 baron, baron. Maar daar zit het hem niet in, daar zit het hem niet in. Daar zit het toch niet echt in voor een heer. Niet voor een heer, het zit in de gedachte die erachter zit. Al zijn de lelies allebei ook prachtig wit. Al word je om je zitvlak overal aangestaard. Al is je broek vanaf die dag het dubbele waard. Daar zit het er niet in, daar zit het er niet in. Daar zit het niet in, zit het niet in, zit het niet in, zit het niet in. Daar zit het er niet in, daar zit het er niet in. Daar zit het er niet in, zit het er niet in. Daar zit het er niet in. Nee, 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 daar zit het niet in. Help, wachter, help! Wachter, wachter, help! Kom, wachter, red mij. Mijn
heeft mij bedrogen. Oh, red mij, wachter. Red mij. Mijn zoon heeft mij zijn kerker opgesloten. Oh, dat hij zo slecht kon zijn. Breng mij naar buiten, red mij. Breng mij naar Hare Majesteit. Red mij, wachter, snel. Het helpt niet. List. Je baat geen list. Moeder! Moeder! Wat voor list heb je? Nee, dank u, Madeleine van Bam. Ik reis weer af naar huis. Het is eigenlijk lief van u mij een maal en een bed voor de nacht aan te bieden. Maar er zijn zoveel drukke zaken die mij wachten in mijn land. Zo gewild. Wij slaan vanavond ridder. Wij hebben dus te doen. Maar ge blijft welkom in Bambergen, wanneer ge maar wilt. Het spijt ons dat wij uw zoon hebben moeten straffen voor wat hij heeft aangedaan aan lieden van ons volk en gasten. Ik verwijt u niets. Hij is uw zoon, Rinse. Wij hadden hem u graag meegegeven naar uw land, want wij zien hem liever gaan dan komen. Maar het recht moet zijn loop hebben in mijn land. In mijn land ook, Madeleine van Bam. In mijn land het recht en loop. Het is nog steeds een mooi kasteel, niet? Iedere keer als ik hier kom, en ik kom hier niet vaak, dan denk ik, zij moet wel veel houden van dit kleine kasteel. Het was mijn vaders slot. En mijn vaders vaderslot. En van zijn vader. Was het? Wel, ik moet weer gaan, Madeleine. Want ik weet maar al te goed, net als u, het recht moet overal zijn loop hebben. Zo is het. Niet anders. Tijd voor baron Brom en de verdere plechtigheden. Heugelijk, ja, correct. Een heugelijke dag. Mens Brom is baron, ja. Dat is... Maar toch was ik niet helemaal gerust. Nee, ik was niet helemaal gerust, hè. Want zolang die koningin Rinse hier in het paleis vertoefde, ja, stierf hij toch duizend doden. Nou, ze is weer vertrokken. Ja, en ze wilde niet eens blijven slapen. Ja, correct, Ze is gewoon de zoon eens komen opzoeken. Hè? Elke moeder zou dat doen. Elke moeder? elke moeder waren mij liever geweest dan deze. Ja. Want bij Bam, Geurt van Grasp is slecht. Ja, het is een kind. Ja, een kind van zijn moeder. Ja, ambtenaar Oogtrop heeft gelijk. Ik heb dat zogenaamde onschuldige mandje met bessen inderdaad nog net kunnen onderscheppen. En die koek voor de lieve zoon, waar zat ook weer in? De ijzerworm. Ijzerworm. Ja, van de kobolden uit de Ranonkelgroeven. Uh-huh. Ja, vreet elke tralie aan. Oh, bij Bam, er is geen kruid tegen gewassen. We hadden het traliewerk zo kunnen wegblazen. Zo. Nou, je hoort het, zo onschuldig was het bezoekje dus helemaal niet. Nee, trouwens, ik vraag me toch af hoor, of hier de kous wel mee af is. Kous? Had ze ook nog een kous voor hem? Zo ben ik er ook best. Nee, laat u maar. Dat is een uitdrukking uit Hamelen. Ja, leuk, dat is voor mij onbekend. Nou, weg is weg. Ja. En vanavond hebben we een groot feest. Er is van de ridderslag van Hildebrand. Oh, Bert, gewoon wat zalig. Een avond thuis in eigen kringen, in een eigen veilig paleis. Terwijl er niks anders gebeurt dan prettige langzame dingen. Huh? He, zoals tafelredes en chique dansen. Een feestmaal. Gebabbel over vroeger. En straks, buiten op de binnenplaats. Kom, ik zal Hildebrand eens even... Nou, dat babbeltje op de binnenplaats kunnen we al vergeten voorlopig. Ja, dat vergeten we dus.
Ja, dat is zeer verrassend, hè. Ja, nee, verrassend snel, hè. Dat zijn wolken uit slaak, hè. Bij Bam, op dit tijdstip van het jaar is dat toch zeer ongebruikelijk, hè. En dat klonk waarachtig niet ver weg. Nee. Bij Bam. Ik ben correct. Dat klinkt zelfs zeer dichtbij. Correct. Maar in ieder geval mag dat natuurlijk de feestvreugde niet... niet drukken. Weer is begonnen, dit is het teken dat je kloppen moet. Zo. Prachtig. Sta eens even stil. Ja. Ja, is er nou geen spiegel? Want ik kan niet zien hoe het staat, hoor. Oh, het staat enig, Hildebrand. Ja? Ja. Ik persoonlijk had toch liever iets op mijn borst gehad. Ah, nou, dat klinkt deftig. Nou, hier in Bamberg is dit traditie. Achterop, kijk. Ah. Oh, ja. Zeg, staat het wel chic? Oh, heel chic, Hildebrand. Ja. Zie zo, je sjerp zit. Wat leuk, hè, ook nog die sjerp. Ja. Een Bam verzet bergen. Hé, hey, ja. Baron Hildebrand van Laar. Als mijn moeder dit nog eens meegemaakt had. Mooi weer is het niet, zeg, als je straks geridderd wordt. Nee, het is wel plotseling komen opzetten. Meteen nadat het akelige wezen is vertrokken. Die moeder van Guurt. Wat een opdringerig iemand ook, hè? Ja, nota bene op de dag van Hildebrands ridderslag. En ze moest en zou haar zoon zien. Ze wou niet een andere dag terugkomen. Ja, zeg, luister eens even. Een koningin stuur je maar niet zo even weg van je deur. Was dat nou? Een koningin komt niet zomaar zonder aankondiging. Ze kunnen de minister toch eerst netjes een brief laten schrijven? Nou moest Hildebrand zelfs even wachten tot de koningin klaar was met die rinsen. Hmm. Voordat ze verder konden gaan met het protocol. Protocol. He, dat is alle chique gedoe. Dat hoort bij zulke gelegenheden als het bedoelen van een baron. Hé, hey, nou komen jullie mee? Ja, ja. Ach, willen jullie eens eventjes kijken wie er weggestuurd moet worden? Aan de poort wordt niet gekocht. Nou, wij krijgen niet open. Huh? Nou ja, laat de poort wachten dan zelf maar eventjes. Aan de poort wordt niet ge... Oh, het is een dame. Nou nog, ja. Een dame? Ja. Toch niet weer die koningin van gras? Nee, niet die oude enge chique van gras. Nee, dit is een heel mooi en heel lief. Ik geloof eens. Goedenavond, komt u binnen, jonge vrouwen? U bent kleddernat, hè? Zeg, oh, is dat een vogeltje? Afleven, takken thuis! Huh? Oh, sorry hoor. Maar komt u niet gezellig binnen, hè? Als je wil. Maar je wilt niet, hè? Ja, ik wil. Ik bedoel, wij willen wel best, hè? Ja. In de keuken is het vuur aan. Wilt u daar misschien even bij komen? Zeg, of moet u iemand hebben? Hebben, ja. Hebben. Ja? Marmer en steen. Wat kost dat niet? Wat? Oh, ik drup op je vloer. Moet ik nou weer weg? Weg? Waarom? Nou, ik drup op je vloer. Dat vind je jammer. Jammer? Nee, hoor. Als ik weg moet, zeg je het maar, hoor. Zoals mijn neus wijst, loop ik. Oh, nee. Weer een druppel op je marmeren plaat. Ja. U bent op blote voeten. Moest u iemand spreken of zo? Ambtenaar Ochterop of zo? Vossenkop? Ik ken geen Vossenkop. Ah nee, u komt natuurlijk van de muuradvertentie buiten bij de brug, hè? Ja, we zoeken namelijk een keukenhulp. Onze vorige kok is namelijk net geridderd. Ja. Zo zie je, maar je komt hier wel hoger op, hoor, als je vlijtig bent. Kookt u toevallig? Nu niet. Ik ben nat. Ik damp. Stap! Weer een natte voet. Ja, die is goed. Zeg het maar hoor, als ik weg moet. Nee. We zoeken iemand die goed eten kan klaarmaken. Ja. En de keuken kan leiden. Liefste vrouw. Heb jij Jut gezien? Ik? Nee. Wie gezien? Er woont hier geen Jut. Jut? Nee. Brood. Voor brood werk ik.
'Sochtends wil ik water en 's nachts een zak met veren. En melk wil ik om te soppen. Ja, ja. En u kookt? U maakt maaltijden? Ik kook en ik maal. Nou, dat moet ik dan gauw eventjes ambtenaar Ochterop vertellen. Hè? Ik bedoel, die gaat hierover. Oh, toen komt hij net aan. Ambtenaar Ochterop. Ja, ik verzoek u mij niet te willen storen. Ik ben namelijk bezig met de tafelrede van vanavond. Hallo. Oh, bij Pam. Een gast. Ja. Een natte gast. Dit is juffrouw. Jul. Hè? Met wie heb ik genoegen? Jul Vossenkop, Jul van Melanie Meelmaalt. Ochterop, hè? U bent dus een molenaarsdochter. Mm. Ze zoekt iemand die Jut heet. Jut? Ja. Jut? Oh, is dat misschien de naam van een prins? Nee, een raadsheer van een bevriend staatshoofd natuurlijk. Of misschien iemand van de hofhouden? Of nee, iemand van de stallen natuurlijk. Je kent hem niet, zegt dat dan. Nee, juffrouw Jul die zoekt werk, zegt ze. Ze wil hier graag werken, ja. Nou, dat komt geweldig goed uit, want vanavond hebben we echt wel keukenhulp nodig, hoor. En vanaf morgen vroeg helemaal, als Hildebrand niet meer kookt. Ja, correct. Dat is een uitstekend idee. Idee van u, mens Koffij. Ja. Kookt Granonkel en Boekweit? Ja, hoor. En hoe kookt gij knollensoep? Met bout en hazentong, meelworm. Ah, Ochterop is de naam, hè? Ochterop, hè? En de pap van Moerbij? En vervlogen hop? Ik dans op de hop. De Moerbij maal ik in een vijzel tot rood sap. En giet ik het sop van de netel kokend erbij. En afkoken? Als de hop schuimt. Correct. Zij heeft de plek. Wat is het? De plek als kokin, hè? De tweede klas. Ja, tweede? Ja, voorlopig, hè? Later zien we. Ik blijf niet lang. Oh, nog. Niet lang. Oh, ja. Korte mensaartje, wijs vrouw Jul eventjes de keuken als je wilt. Ja. En ik vraag u allen excuus. De vreemde figuur, deze vrouw, hè? Wat had ze eigenlijk onder die doek? Niet dat ik weet. Nou, ik dacht een vogel of zo. Ja, ik ben zelf ook reuze benieuwd, hoor. Hé, het regent niet meer. En de onweer is ook opgehouden. Eens even kijken, buiten. Het blijft ineens wel. Oh, wat een schitterende avond, hè. Ineens mooi weer. Ze heeft mooi weer meegebracht. Wij gaan u met veel plezier tot baron benoemen, mens Brom. Uw baronnendom Laar is niet groot, maar heel groen. Er graast een rund. Er staat een klein kasteel van rood-bruin steen met een groene poort en een koperen dak. Het wapen van Laar, twee leliën op een groen veld, moogt geen vervolg op uw vlag voeren. Samen met de Bamberger vlam. Oh, het is overigens de bedoeling, mens Brom, dat ge in het vervolg een kussen gebruikt. Ge zit namelijk op uw wapen, begrijpt ge? Dat vereist het protocol. Ja, en een rund in een weidje? Mm-hmm. Oh, een koe soms? Nee, het is oer als Argus. De oom van het kalf Galen waarop Faun Kee rijdt. De koning van het runderworstelen in Hot. Een oeros? Groot? Zijn horens wel. Manshoog, werkelijk reusachtig groot. Oh ja. Nou, Hildebrand, op je gezondheid dan maar, ja. Hè, zou ik zeggen. Ja, ja. Ja, wij drinken op uw landgoed. Ja. Proost. Die oeras kan ik die Russische randje wel laten gaan in het weidje wel. Dat weidje. Het is jouw weidje, man. Ja, maar kijk, het gaat erover wat hij ervan vindt, niet? Ja. En als ik nou naar mijn kasteeltje ga, kom je dan logeren de eerste keer? Het zal ons een waar genoegen zijn, mens Brom, u eenmaal persoonlijk te bezoeken. En wij begrijpen natuurlijk dat Lidwientje en mens Bertram heel benieuwd zijn naar uw slot. Als je daar naartoe gaat om het te bezichtigen, gaan zij vanzelfsprekend met u mee. Ja. Ja, om nou eens even terug te komen op die oeras, hè. Wie melkt dat dier? Hildebrand. Een os. Ja. Ja. Ja, maar ik bedoel, wie zorgt er voor hem, hè? Wie zorgt dat hij in de wijk komt en wie brengt hem s'avonds aan een touwtje weer naar de stal toe? Niemand, mens Brom. Niemand durft het. Maar de weide is groot en de omgeving besloten en het hek hoog. Het is er werkelijk heel rustig wonen in de weide rondom. En Reus Gark is een alleraardigste buur. Reus? Dichtbij? Komt hij wel eens tegen? Nauwelijks, nee. Reus Gark leeft 's nachts.
Hij graaft graag, maar dat gaf in het verleden weinig last. Alleen wanneer hij niet vond wat hij zocht, dan wierp hij modder, aarde. Ja, wij herinneren ons dat het kasteel van Laar eenmaal is weggeweest. Bedolven onder de aarde die reus Gark 's nachts in woede had verplaatst. Dit is een nieuw kasteel. Ach ja, het is werkelijk een heel mooi land, het landgoed Laar. Al schept het voor wie er zit verplichtingen. Verplichtingen? Enkele. Het verjagen van de steekdwergen van het zwevende eiland Eel, jaarlijks. Zij strijken neer in de zomer als de zinder boven Laar. En natuurlijk het terugdrijven van Woudrover Ursus en zijn dievenbende in de bossen van Soms, waaruit zij geregeld vandaan komen. Gaat het? Gaat het niet? Nee. Ja, het gaat wel. Ik bedoel, het gaat wel. Wij, Madeleine van Bambergen, ontsteken de vlam. Warmen de degen in zijn vuur en zwiepen u tot ridder. Gij moogt u noemen Brom, mens en baron van Laar. Zeg mij na. Ik vlam. Pardon? Ik vlam bij Bam. Ik vlam bij Bam. Nee, alleen maar ik vlam. Ik vlam. Voor Bam. Voor Bam. Voor Bam. Ik ben. Ik ben. Baron. Baron. Ja? Ik ben Baron. Muziek en de goede toon. Alles klaar, hè? Jongevrouw Jill. Goed, nou, dan kan alles naar binnen gebracht worden, hè? Het feestmaal kan beginnen. Jongens, de hapjes het eerst, ja? Wat is dat dan weer? Oh, juist, dat is de muziek en dat is het sein voor het opzetten van de soep. Oh, die staat erop. Gaat die ook mee binnen, feest vieren, kok en Jill? U heeft het allemaal bekeken, hè? Het is allemaal mooi bekeken, zo. Ik hoef je soep niet. Brood is genoeg. Maar eerlijk, meel. Bent u nou boos? Gaat u nou weg? We hebben toch niks gedaan? Hallo, gaat u nou weg? Nee. We zijn zo vrolijk, mensbier, zo vreselijk vrolijk. Oh, het is ook alweer een weinig geleden dat wij gedanst hebben. Wij slaan zo zelden meer iemand. Slaan? Ridder. Deze muziek doet ons denken aan de minnestreel uit onze jeugd. Hij had wapper haar, zoals u. En hij speelde enig luid en leuk lier. Wij waren zo jong. Wij waren een meisje met goudblond haar. Met rokken wijd en mouwen zwierig. En prinsen stonden altijd klaar. En maakten ons de tijd plezierig. Maar hoe zij lachten om het gevaar. Maar hoe zij schermden met elkaar. Ik had geen andere liefste daar. Dan de minnestreel met wapperig haar. Ik, majesteit. Wij. Hij wist een lied op luid en lier. Zo droevig lied klonk zelden hier.
Hij wist een lied op het cymbaal. Het had opeens een eigen taal. Hij wist een lied op een stuk hout. Ik had het warm, ik had het koud. En nu ik alle liedjes ken en ook het meisje niet meer ben, denk ik alleen nog eens per jaar aan de minnestreel met paprig haar. Het is ook zo'n lief meisje. We moeten opschieten, joh. Er moeten 40 eieren geklutst. Ja. Afblijven. Weet je, ze heeft ook van die mooie ogen. Ze flonkeren zo. Ga jij met de wijn rond? Ja. Niet aan de vla. Ik heb haar naar de mooie kamer gebracht, weet je. Ik vind haar zo leuk ook, weet je. Werkelijk, erg leuk. Maar ik voel me wel echt op mijn gemak bij haar. Ze geeft me echt een gemakkelijk gevoel. Aardig doet ze anders niet tegen je. Tegen niemand. Het lijkt wel of ze denkt dat wij haar niet aardig zullen vinden. Ah, dat komt door de regen, door het onweer. Ja. Ah, dat drijft wel weer over. Nee, ik vind haar werkelijk heel leuk, heel aardig, heel charmant. Hij wist een lied op luid en lier. Zo helder lied klonk zelden hier. Hij wist een lied op het cymbaal. Het lied bewoog ons allemaal. Hij wist een lied op een stuk hout. Ik had het warm, ik had het koud. En nu ik alle liedjes ken en ook het meisje niet meer ben, denk ik alleen nog eens per jaar aan de minnestreel met paprig haar. Wij vermaken ons zo plezierig, mens Bertram. Heel plezierig. Ik ook, majesteit. Ik ook. Ben je binnen? Mooi. Hij wist een lied op luid en lier. Zo helder lied klonk zelden hier. Hij wist een lied op het cymbaal. Het maakte alle bomen kaal. Hij wist een lied op een stuk hout. Ik alle liedjes ken en ook het meisje niet meer ben, denk ik alleen nog hier en daar aan de minnestreel met paprig alle liedjes ken en ook het meisje niet meer ben, denk ik alleen nog hier en daar aan de minnestreel met paprig haar.